In deze tijd, waarin het Limburgs dialect onder druk staat, zijn er allemaal initiatieven om daar wat aan te doen. Om jongeren ermee bekend te maken en om het leuk en aantrekkelijk te maken. En een van die initiatieven is een concert, 16 maart in Beek. En daarvoor zijn aangeschoven 2 mensen hier uit de buurt, bekende gezichten. Roger Selder en Hans van Bergen. Roger, we kennen jou als een zanger natuurlijk. In de zomer ben je nog bij ons hier op het terras te gast geweest met een prachtige Elvis-vertolking. En Hans is natuurlijk onze stadsdichter voor altijd, Voormond, die ook allerlei gedichten voordraagt bij herdenkingen, bij heel veel evenementen. Jullie hebben samen het plan opgevat om samen te werken en om daar te gaan optreden. Wat gaat daar gebeuren, Roger? Maar het is toch een hele bijzondere combinatie. Nou, ik denk dat het belangrijkste is van, hoe kon dit gebeuren? Ja. Hoe is het tot stand gekomen? Hoe is het ontstaan? Nou, kort, vorig jaar Schubelmeer, ik had gespeeld, staat bij elkaar aan de staantafel, wil een biertje. Ja. Hans zegt, ik heb een goed idee. Ik denk, nou, goed idee is altijd goed. Dus het idee was er, uitwerking, we wisten nog helemaal niks. Mm-hmm. En uiteindelijk, ja, denken we zelf, Hans, dat we er wat moois van gemaakt hebben. Ja, prachtig. Wat was jouw idee, Hans? Je had een ingeving. Nou, ik was al gevraagd voor dit theaterstuk. Ja. En ik wilde daar niet gewoon gedichten voordragen. Het theater is toch een heel andere omgeving waar mensen zitten te luisteren. Mm-hmm. En natuurlijk dan kun je heel veel gedichten voordragen, maar ik wilde toch meer iets theatraals aangeven. En ik heb vaker met bands, doe dingen met allerlei soorten bands, jazz, blues, klassiek. Mm-hmm. En wat er gevraagd werd, het gaat dus over het Limburg, het heet Gruitsch. Ja, trots op Limburg. Dat is dan vanuit bij Beek, Elslo, dus Greuts op Limburg. Ja. En met 4 mensen doen we dan daar het Limburg in de zonnig zetten. Ja. En daarom had ik een idee met Roger. Ik hoorde hem zingen. Kijk, ik kende natuurlijk hem al, maar over het zingen kende ik. En ik dacht, die 2 stemmen, we hebben allebei een beetje lagere, donkere stemmen, maar ook het gedragene wat Roger ook in zijn zang heeft en het poëtische wat er vaak in mijn teksten zit. Ik dacht, op dat moment, het Complementeert zijn van die elkaar. momenten, dan valt iets te binnen. Ja. En het liep vanaf dat moment, we zijn bij elkaar gaan zitten en het liep. En wat was dan het vertrekpunt? Dus tekst? Nou, uiteindelijk was het vertrekpunt, Of is ik kan me het goed herinneren dat we daar stonden op de Schubelmeer op de Neerstraat en Hans zegt, ja, doe met die muziek, die country. Maar gewoon, wat gaan we doen? Ja. Dus, Nou, de eerste vraag was, heb je ook Limburgse nummers? Oh, ja. Zeg, Die had nee, hij heb ik niet. Nog niet. En toen kwam eigenlijk het idee van, nou, de country Amerikanen wat ik speel, zegt Hans, ja, qua melodie en qua zang, dat gaan we ver dialecten. Dus we hebben een paar nummers uitgekozen welke ik graag speel en wat goed in hetgeen past wat wij gaan doen. Die teksten die hebben we allemaal aan de kant gegooid, Amerikaanse teksten. Hans heeft daar compleet nieuwe Eigen draai aangegeven. Ja. dialectteksten Heel eigen opgeschreven. tekst, ja. Ja. En toen zijn we inderdaad een paar keer bij elkaar gekomen en moet zeggen, ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, prachtig. Je had echt plezier. Ja, maar het is denk ik ook dat wij samen wel gemerkt hebben van het is een stuk creativiteit tussen ons tweeën van, Ja, dat klopt. je vult elkaar aan, ideetje, maar misschien dat eens proberen. En dan zitten we bij mij thuis op een zolder waar ik mijn studio heb, en ja, dan ga je dingen proberen. En je gaat met elkaar vertellen, en uiteindelijk wordt dat wel. Ja. Het is niet puur poëzie, hè? Het is spoken word. Spoken word, Dat is iets er anders. zitten ook hele poëtische stukken tussen, maar Ja. wat voor mij altijd heel belangrijk is, ik doe vaak voordrachten gecombineerd poëzie, proza met muziek, maar wat voor mij heel belangrijk is, dat het niet is van leg er maar een muziekje als behang onder. Nee. Dus vandaar dat we ook echt de slag zijn gegaan en die teksten die gaan dadelijk in het theaterstuk, die gaan over elkaar heen lopen, die gaan door elkaar heen lopen. Het is eigenlijk een soort vlecht waar je langzaam, dan begin je zo langzaam en langzaam wordt die vlecht, die wordt strenger en strenger en strenger, maar alles door elkaar gaat lopen. Dus de tekst en muziek zijn gelijkwaardig en die versterken elkaar. Dat is voor mij altijd heel eigenlijk, belangrijk. Niet dat muziek maar een behangetje is onder de tekst, nee. Nee. Het moet 1 en 1 is 3. Ja, zeker. Hoe was het om het zo voor jou samen te werken? Hè? Voor Roger was het heel erg leuk om te doen. Ja. Ik vond er een bal aan. Ja, dat dacht ik al. Nee, geweldig. Ja, nee,
Ja. Ja, je ziet iets voor je, voor ogen. Je bent op een Schummelberg, je ziet iemand daar Ja, optreden en je ja. denkt, dit past bij mij. Ja, maar Roger is ook in hoe hij die teksten brengt, is hij ook een storyteller. Ja. Ja. En dat is dus heel belangrijk. Je kunt wel twee mooie teksten naast elkaar leggen, maar als er één dat storytelling gevoel niet Die heeft, feeling hebben. om dan dat gaat te het los brengen. van elkaar. En dan krijg je misschien dat behangetje wat ik zeg. Ja, Maar ja. in dit geval, ja, Roger is een storyteller, ik ben een storyteller, dus Ja, het matchte meteen. Ja, één Ja, en één prachtig. drie. Ja. Waar gaan die liedjes over? Of die performances over, moet ik zeggen? Nou, het is, de tekst is de erven en erfloters van het land, van Limburgs land. En dat zijn we allemaal. Dat waren onze grootouders, mijn overgrootouders. Dat zijn daar mijn kinderen, mijn overgrootkinderen. Dat zijn generaties die constant de verantwoordelijkheid krijgen voor Limburg. En ja, hoe dragen wij het over aan onze kinderen? En daar gaat het een stuk over. We zien eigenlijk vanuit het oogpunt van ja, ons nu, deze generatie. Maar wij zijn weer de erflaters. Wij laten Limburg na aan onze kinderen. En Ja. hoe we dat doen, ja, dat is onze verantwoordelijkheid. En dat is zowel de hele cultuur van Limburg, het is de taal van Limburg, het is het Limburgs land natuurlijk, alles wat daar speelt. Dus dat is eigenlijk de hele strekking van het verhaal. Het sluit ook een beetje aan bij de instelling van het evenement, hè, 16 maart, waarbij trouwens ook nog meer mensen optreden. Jacques Vinders, Raymond Clement, Ton Engels. Ton Engels Band. Ja, Engels Band. Er is op dit moment, daar begon ik net al even mee, veel discussie over het dialect. Hè. Ja. Vaak is het een beetje als vanzelfsprekend aangenomen dat het maar doorloopt. Maar onder invloed van opkomst van Nederlands, opkomst van Engels, staat dat soms onder druk. Is dat iets wat jullie ook allebei merken? Of? Nou, het is niet zozeer merken, maar ik vind het dan wel een heel goed idee van Hans om te zeggen van, we keepen gewoon dat hele Engelse even aan de kant. De basis van de muziek is en blijft de basis, maar daar gaan we wel iets dialects mee doen. Dus ik denk wel dat wij iets unieks bedacht hebben om ook onze bijdrage aan het behoud van het dialect Ja. te kunnen blijven geven. Ja, want jullie zijn nu dus ambassadeurs voor het Limburgs Ja, dialect. absoluut. Ja. Dat is wel een verantwoording natuurlijk. Ja, Ja, heel zwaar. Maar wat ook de keuze is van theater. Ze hebben gekozen voor 4 verschillende invalshoeken. De Ton Engels Band, die muziek in het Limburgs. Jacques Vlinders, die heeft hele mooie poëtische liedjes. En ze wilden er ook een stuk poëzie. En dat wilden ze eigenlijk doen, die combinatie en comedy zit erin. Om te laten zien dat het Limburgs, want het is natuurlijk heel vaak de gedachte dat Limburgs alleen maar voor carnaval is en voor leut en voor, wat ook natuurlijk heel belangrijk is. Ik kijk even naar de carnaval, ik ben er zelf ook Zeker. in, dus maak je er geen zorgen. Maar de insteek is ook van dat Limburgs een volwaardige taal is waar je alles mee kunt. Waar je ook hele mooie poëzie mee kunt maken en proza kunt schrijven. Ja. En dat was ook de insteek van het hele theaterprogramma. Nou, ik hoop dat het jullie lukt om de jongeren en de ouderen daarvan te overtuigen. En, Weet ik wel zeker. jullie hebben onze steun. Heel fijn dat jullie erover zo willen vertellen. Dankjewel. Dankjewel. En dan gaan we nu luisteren naar die prachtige performance. En voor de mensen thuis, de 16 maart is het in Beek te doen in het Asta Theater. En ik heb begrepen dat er nog kaarten zijn. Zijn er Dus ga op zoek naar kaarten en ga beluisteren hoe het in het echt is. Ga het ervaren. En wij gaan nu eerst even in de studio luisteren naar beide heren Hans en Roger. Erven en erfloters van Limburg. Wie ons begin door was toe, leefde stilte en geborgenheid. Loog het eeuwige geluk in een wandeling neer de kant van die Maas. En daar op die plek, in het scherpe knirsen van Grintje, onder mijn grootvader schoon, waar we de strakke wind hoog boven mij, meeuwen, bezweringen en beloftes schreven, die ik alleen verstond. En waar ik ooit op een verre morgen tussen kind en aarde waren, en die ik later pas begreep, in de Maas, het water van die oorsprong, in de steen gooide, met diep daarin gekratst, pinkaar. Daarna werd de liefde soms vervlogen en stilte een rook om een uitweg dicht.
en geborgenheid in de beperkingen. In de naagloot van die morgen, na het gooien van de steen, terwijl ik aaier en draaide dich meerdere keren de ruk, maar altijd weer naar dich druk om dich weer opnieuw leef te hebben. En of ik dich nu omarm, bekritiseer, kan veilen of verdedig, altijd best du in mich, zo wie er ergens in dich in een steen ligt, met diep daarin gekratst, wie mijn naam. Deze grond waar ik ben geboren, waar mijn ziel voor altijd geankerd blijft. Mijn hart is met versmolten en waar ik voor altijd een kind van blijf. Ik voel soms twijfel knagen als ik denk aan wat de toekomst ik nog brengt. En dan zie ik me gestonden met mijn opa aan de Maas en hem ik zei: het is de tijd die altijd doortikt, die nooit sleup of zich vergist. Die ons leven en ons Limburg verdrief naar een nieuwe tijd. Met iedere klokslag ons luid vullen, wie diep weer met een verbonden zee. Dus voor ons plat, cultuur en kinderen, nu de erfdragers zee. Maar het raad van de tijd, het raad van de tijd rijdt altijd weer. Ook voor ons Limburgs land. Als een perpetuum mobile, als de beweging van een niet te stuiten golfslag van de tijd. En we kunnen maar één ding doen, met drieven op de tijd. En of we nu onze hakken in het zand zitten of ons gestaag met laten veuren, we kunnen niet anders. Omdat veer en deze Limburgse grond die we hebben georven, als vezels verweven zijn met ieder seconde die de tijd hier vermaalt. Veer. Veer de erven en de erflaters van het Limburgs land. In dienst van het moment van nu. Laverend door het labyrint van winnen en verlezen, langs de kustlijn van hoogtij en leegtij. Wat we achterlaten, uiteindelijk in de hand van ons kinder en de hand van iedere nieuwe stek aan de stambouw, nog nu. Moog geen roekloze gif zijn of een schamel cadeau, maar de erfelijk verantwoorde optelsom van ons keuzes van vandaag. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid.